vi vanmiddag liefde zien. Maar ik sta hier om voor je die woord aan die voort te houden. Die bij jou. Nou hier aan Jeremia hoofdstuk 18 gebeurt hier iets. Halleluja. Jeremia krijgt die opdracht. Af naar die huis van die pottenbakker. En Jeremia, als jij daar komt, dan zal ik mijn woord delen met jou. Halleluja. Halleluja. En Jeremia doet wat God hem zegt. Hij moet doen. En terwijl hij komt in die huis van die pottenbakker,